Ik ben nu op Changi Airport in Singapore. En jullie denken natuurlijk dat ik naar huis ga. Maar psych. Ik ga nog even in Asia blijven. Want mijn next destination is... Deze nieuwe vlog. We zijn nu in Seoul. Annyeonghaseyo. We zitten nu in de metro. En het is super schoon natuurlijk weer. Dit is Akash, by the way. Hallo. We zijn aangekomen in Myeongdong, aka waar ik voorbij. En we lopen nu uit de metro. En er zijn allemaal underground malls. Het is zo goedkoop. Dit is ongeveer, wat, 7 euro? Nee. Het is echt geweldig. Oh my god! Myeongdong! Het is echt... Iedereen is Koreaans. Iedereen praat Koreaans. I love it here. Already. Het is echt geweldig weer vandaag. Het is wel koud. Kouder dan Singapore. Maar het is niet te koud. Dus, want de zon schijnt ook. Ja. Ik zit nu bij een... restaurant en het heeft een beetje in stars volgens mij. Nou, ik weet het eigenlijk niet, maar het was super druk hier. Ik moest hier echt een lange rij wachten. Ze hadden hier ook echt maar 4 dishes of zo. Ja, we hadden maar 4 dingen op de menu. En het is echt heel druk. Ja, we moesten ook gelijk betalen, het is wel een experience. Ik ben benieuwd. Nou, we hebben ons eten. Yummy. En we in de drawers. In deze drawers zitten de stokjes en ze zijn van metaal. Eerste helft van Akash. Hij is echt lekker, by the way. Ik vind hem echt heel lekker. Lekker, hè? Ja, ja. Heel lekker. Akash en ik gaan nu bingsu eten. Omdat het vandaag nog een normale temperatuur is. Zo ziet het eruit. Bingsu. So pretty. Ja, het is nu, hoeveel graden? Het is nu echt 2 graden of zo buiten. En we hebben net lekker bingsu gegeten. Het was super koud. Daarna was ik ook echt aan het doodvriezen. Maar ja, het is allemaal oké, want kijk hoe mooi. You can tell it's Christmas. Dit is het grote kruispunt. Vergeleken met Singapore is het wel groter. En Nederland natuurlijk. Maar ja, fuck Nederland. Mijn kamer. Dit is mijn bed. Daar is nog een bed. Ik weet niet waarom ik nog een bed heb. Het was goedkoop op deze manier. Ik ben even tv aan het kijken. K-pop tv en stuff. Hier. Heb je de badkamer. Ja, het is echt een kut badkamer eigenlijk. Want kijk, hier is mijn wc. En daar is mijn bad. Mijn douche. Letterlijk. Dit gaat overstromen. That's a little sucks, but... verder een beetje, I don't really care, het was maar echt goedkoop. Ik ga nog eventjes een tourist guide van Seoul bekijken. Daar staan allemaal leuke dingetjes in. En dan ga ik even vroeg slapen, want ik heb eigenlijk niet zoveel geslapen gisteravond. Omdat, ja, ik vloog ook maar 6 uurtjes. Het is hier ook echt super koud. De temperatuur hier. I don't know if you can see it. Maar het wordt niet warmer dan 3 graden. Vandaag is de warmste dag. Ik ga mami bellen, want ik heb haar al lang niet meer gesproken. Moeder! Niet denk aan Maya. Annyeonghaseyo. Het is
volgens mij 10:30 nu. En ik ga nu onderweg naar de kapper, want ik heb een afspraak gemaakt bij een haarsalon. Dan ga ik nu even mijn haar doen, want mijn haar is echt not giving these days. Ja, mijn skin die heeft wel even een hard time om aan dit weer te adapten. Ik voel wel gelijk dat het hier heel anders is dan Singapore en veel kouder natuurlijk, maar ja, kom maar mee vandaag. Yeah. Ik ga even een convenience store tour doen, want ja, Korea is super bekend als een convenience store. Hier kan je dus zitten. En daar zijn mijn friends en heet water en zo. Kijk, dat is dit ijswater. En dan kan je daar zelf water aan toevoegen. En ijsjes. Of course, lots of Korean snacks. Yeah. Veel noodles natuurlijk, want they love them. Ik vind het echt heel goor. Ik ga niks meer vandaag doen. Maar ja, dat was het. Ever since that day, now not you could take a jaddy, it's a no day. I be like, what's your name? Oh, you came with your friends. They got shit in time and you're born all in your care. I want your digits and kisses. I want it back. Only but in stamma par hago story. Got his hands in a jig jig or some gapum. Okay, million and who where it all in the gear well that shit trying to go. Ik heb mijn haar gedaan hoor. En oh my god, het was echt een experience. Want kijk, eerst ging ze mijn haar helemaal masseren en schoonmaken en zo. En ja, die man was die echt tegen jou echt mijn opa gewoon. Hij is zo knap. En kijk, je is strak. Nu ga ik lekker een ontbijtje halen. Die tegen jou heeft recommend. Dus ja, let's go. Het is echt super zacht ofzo. Ik heb anders gedacht. Een soepje. En hier, daar kan je zelf de water overal van hebben. Nou, dat was weer echt super lekker. Het is echt super fun. En nu ga ik dus eventjes rond shoppen. Ik ben nu in een jewelry winkel, as you can see. Echt. You see it? It's everywhere. Oké, ik heb even rondgelopen overal in de straten. Ik ben echt super veel skincare winkels geweest. En ik heb echt een hele goedkope skincare winkel gevonden. Ik laat zien wat de prijsverschillen zijn. En ik ga daar nu even inslaan. En het is echt best wel normaal dat iedereen gewoon super knap is. Want de make-up hier is echt goed hoor. Ik zweer. Iedereen is make-up, het doet echt wonderen man. Bijna 6 uur. En ik ga nu onderweg naar het plek wat ik heb echt te lang op hier gezeten om bij te komen van wat ik allemaal heb gespend vandaag. Ik ben weer met Akash. Want hij is vrij van school. En we zijn nu in een Dongdaemun Plaza. En het is heel abstract allemaal. Living the struggle, want alles staat in het Koreaans en onze Koreaans, mijn Koreaans, ja, jouw Koreaans is nog niet zo goed. Ja, dit is een vet groot restaurant en hij is 24 uur per dag open. Dus, benieuwd?
review time. Wat vonden we van de tteokbokki? Was lekker. Was super lekker, ja. Heel lekker. Goede pittig level, goede saus. Pittig? Nee, niet, gewoon goede pittig. Oh level. Ja, oké. Okay. Verder. Ja, goede ingrediënten. Oh ja, glasnoedels. Glasnoedels wel lekker. Kaas was lekker. Het is champignons, toch? Van die champignons. Enoki, lekker. We zijn nu aan het wandelen. Bij een beekje. Is te zien? Een beetje. ja. En we zijn echt al 3 jaar aan het lopen of zo. Want Akas zegt dat er aan het einde van de straat mooie kerstlichten zijn. Nou, ik ben benieuwd. Ik en Akas zijn nu bij een streetfood ding, Gwangjang Market. En we gaan nu living op de basis. Sanakji. Heel goed. We hebben al een soepje gekregen van zijn laatste. Gwangjangmida. Ja, ik heb het geproefd met saus, maar het is niet heel bijzonder dan met saus. Maar zonder saus. Het is gewoon octopus. Ja. Oké, okay, next. We gaan een street foodje eten, namelijk de Korean blood sausage. Oeh. Goed. Dat was zo ziet het eruit. Ja. Nou, dit is de bekendste. Blood sausage. Heel vaak. Bijzonder, maar wel lekker. Ik vind het wel lekker. Lekker hapje vet gaan we eten. Ik zit het even op het papiertje te ontvetten. Maar Akas gaat er gewoon voor, hoor. Ja, ja, tuurlijk. Oké. We zijn in de Coex Mall. En volgens mij zijn we bij Starfield aangekomen. Ik hoor het wel. Hoorden jullie dit? Ik zie boeken. Oh, het ruikt super lekker hier, by the way. Het ruikt echt lekker. Ja, er is gewoon een show gaande hier. Bij de beam. Wat grappig. Oh my god. Dit is het. Starfield Library. We vinden het een beetje een anticlimax. We hadden het groot verwacht. Want ja, het is gewoon een kleine dag voor hem. Maar ja, wel mooi. Nou, de set. Niet hard genoeg. Oh, level 2. Oké, okay, nu. Nu gaat Silly dit al, ja? Het is echt Karate Kid moves. Kijk. Kijk! Kan niet zien. Oh, het is level 3 hoor. Oh ja, niet. Oh, oké. Okay.
put a smile on my face, no matter how I feel. Even if I'm sick and can't be dropping tears in a party, I'm a man now. Soon to be a star in due time. In due time. But what's the purpose of doing all the things that I did? Trying to grow for what reason? I wish, I wish. Annyeonghaseyo. Ik ben net in het museum geweest. En ik voel me gewoon zo vrij hier in Seoul. Ik weet niet waarom. Kijk, bijvoorbeeld, het is zo groot hier. En de zon schijnt lekker. Het is koud. En het is rustig. Dus het voelt zo peaceful hier. Ja, eerst gisteravond had ik even een dipje. Want ik dacht, oh my god, ik mis Singapore. Ik mis de hitte. Maar ik word wakker en de zon schijnt weer. Dus ja, ik heb nog wel eventjes wat te zeggen over Korea, de mensen. Ze zijn hier wel wat, ik weet niet, onvriendelijker. Ik werd bijvoorbeeld gisteren gewoon weggestuurd omdat ik geen Koreaans kon bij een restaurant. Kijk dan, alles is zo peaceful hier. Ik sta nu op een brug. Want hier moet ik overstappen of zo. Zo peaceful, gewoon iemand. En het is super koud, maar wel een zonnetje. Hey, Jom en Jim. Wij zijn nu in de Secret Garden of Changdeokgung Palace. En ja, eigenlijk zouden we vandaag een hike doen, maar zoals jullie kunnen zien, ja, is het iets te glad voor een berg beklimmen. Dus ja, nu zijn we hier. Ook heel mooi. Ik heb gisteren niet gevlogd, want ik was even vergeten om mijn camera mee te nemen. Maar het is allemaal oké. Okay. Weet je, ik heb mijn ding. We doen nu een tour, een guided tour met deze vrouw. En ze laat allemaal dingen zien. Het is echt zo peaceful hier. Kijk even. Oh my god. And I'm just thinking if I made the right choices, would it be right? Would it be right? I wish I could, I would. Het is echt super koud en we gaan nu lekker warme soep eten. Het is echt, het ruikt zo lekker. Dus ja. But it feels to be in love, how I feel, how I feel. Currently, it's 5 a.m. or something, 5 p.m. and we're here in front of the Gyeongbokgung Palace. Ja, dat is het. En ja, ik voel me hier zo vrij, oprecht, nog steeds. Kijk dan hoe groot alles is hier. En Akash is echt gekke influencer de hele tijd. Hij maakt zoveel foto's. En kijk, look at the sky. Maar ja, dit is een meest bekende paleis. Het is een beetje anticlimax misschien, want door deze gekke dingen. Maar daar is wel een heel leuk lantaarnfestival en daar gaan we nu heen. Dus ja, yay! Hongdae Street, yay! Het is al best wel vroeg vandaag, maar mensen zijn aan het performen. Overal artists en super, super mooi verlicht overal. Wel vibe. Look at this. Alles is gewoon kleren en leuke foto. Plekjes en nog meer kleren en mensen, heel veel Koreanen en heel veel lichtjes. En ja, ik vind het wel gezellig. Oké, ik ben nu in de grootste kruidvat/etelsachtige winkel hier. En ze hebben echt super veel skincare zoals je kan zien. En wat ik hier doe is gewoon skincare een beetje testen en zo. Welke zal ik vandaag testen? Deze Vito Elixir van Laneige proberen. Want dit is een repair moisture. Nou, dit is echt mijn nieuwe verslaving en ik ga er weer eentje halen. Het zijn namelijk Bungo Bab.
me, ik weet niet, maar kijk even hoe lekker het uitziet. Ik weet niet of jullie die crunch horen, maar echt amazing. Kijk. Ik heb niet genoeg warme kleren meegenomen, dus ik ga nu naar Underground Mall met allemaal kleren en ook nog eens leuke kleren, dus yay, me! En het is goedkoop! Oké, ik heb vandaag echt geshopt, maar ik ben wel super geslaagd. Ik ga wel een shopblogje doen. Nou, doordat al dit shop heb ik het echt super warm gekregen, dus... Ik zit nu bij een cafeetje, het is echt, ze hebben mij echt een slechte tafel gegeven omdat ik in mijn eentje ben. Maar weet je, ik vind het echt niet erg. Ik ga lekker Wing Sue eten en gewoon een main character zijn in mijn story. Kijk even de vibes hier. Iedereen is wel samen en ik ben alleen. Maar, I don't feel alone, you know? Ik ga lekker journalen. Nou, omdat ik het zo warm had, heb ik lekker even een Wing Sue voor mezelf. Het is fucking groot, maar het ziet er wel goed uit. Yay! Ik sta nu bij een streetfood dingetje. En ik heb dit besteld. Ik weet niet wat het is, maar het is iets Koreaans. Het is gewoon een beetje koud. Het is er wel lekker! Oké, shoplog! Deze coat met deze... Ja, ik vond het wel een leuk detailtje. En deze broek. Hij is goede lengte, maar hij zit wel een beetje weird hier. Oké, next. Deze... Hij is een beetje kort bij de mouwen. En ik vind hem niet super leuk of zo, maar ja, hij is wel gewoon goed voor basic, I guess. Ja, ik heb alleen maar basic dingen gekocht, want anders was het een beetje fast fashion. Nou, ik vind deze wel een vibe. Ik vind de mouwtjes leuk, want dan lijk ik wat, zeg maar, ja. Maar niet met deze broek hoor. Maar ja, dat is dus, het is allemaal wel vet goedkoop. En sorry milieu, maar ik heb echt goed gekeken. Ik kan veel meer. Dan heb ik nog deze sweater vest, die aan beide kanten gewist kan zijn. Ja, het is allemaal one size. Het zit best wel goed qua lengte en zo allemaal. En het is een beetje groenig. Ik weet niet of je kan zien, maar ik had nog niks groens en ik wilde iets lege groenigs. Ook niet bij deze broek, maar ja. Oké, last but not least, deze jas. Ja, het is gewoon een jas. Ik wilde heel graag een wat kortere dit. En hij was goede lengte bij de mouwen en dat komt niet vaak voor mij. Ik weet ook nog niet hoe ik dit ga knopen, maar het ziet een beetje raar uit. Anyway, dat was hem. Bye bye! De situatie right now, I'm really messy at the moment, maar ja, whatever. Woo. Oh my god guys, ik ben nu in de wc van de Namsam Tower. En kijk eens wat de view is. What the fuck. Je kan gewoon lekker plassen hier en genieten van deze view. En nog even gezellig Koreaans weetje hebben. En trouwens, de wc's hier zijn echt klein. Ja, ik weet niet hoe ik dit moet laten zien, maar het is echt veel kleiner dan Nederland. Maar it was nice meeting you. Ah nee, ik wil niet weg. Ik ben even aan het checken wat ik ga doen de komende 3 uur. Maar ik heb een probleem, want mijn koffer zit echt
iets te vol. Oh ja, ik moet even checken. Ik ga even checken of er in de airport een wrapping service is. En hoeveel het kost. Want ik heb nog 40k won over. Oh my god, guys. Ik ga er echt aan. Ik moet deze fucking grote koffer die echt 30 kilo is en aan het breken is. Helemaal naar beneden en naar het station sleuren met twee koffers. Oh my god, ik ga er echt aan. Maar ja, wish me luck. Oh my god. Ik mag 30 kilo mee. Ik heb dit. Echt, god bless me. En ja, het was stressvol, maar het is allemaal gelukt. Nu ga ik eventjes op het scherm kijken wat ik wil doen. Want maybe some shopping, even though I don't have money anymore. But I see. Ik zie wel veel. Oh, er is wel heel veel. Maar ja, in ieder geval, dit is de airport. Heel schoon natuurlijk weer. Dus ja. Nou, ik zit eindelijk op mijn gate. Ja, ik heb nu een lipmasker op, maar ik zit ook te eten en voor deze crunch. Ik ga nu even de crunch kopen. Oh my god, ik ben zo gestrest. Maar ja, ik kom dan nog. No more him too.